Van 1930 stiert je vol met zeegas. Maar door een ziekte en de afsluiting van de Zuiderzee is het meeste verdwenen. Rijkswaterstaat en de Watervereniging gaan nou de handen in inslijn om het gas weer om te krijgen. Het zeegas zorgt voor structuur in de waddenbodem. En op het moment dat het zeegasveld dusdanig groot is geworden, dan kan het zichzelf in stand houden. En dan kan het ook gaan dienen als kraamkamer voor vissen. Maar het belangrijkste doel is dat het gewoon aan zich hoort bij de Waddenzee, bij de natuur. Nou, en dat willen we terugkrijgen. Vrijwilligers plukken het al rond de weekend 160 kilo zeegas bij elkaar. Bij het Duitse watereiland Sylt. Daar groeit nog wel een hele soort. Het gas is in 300 netten dien en die worden deze week uitzetten op 3 plekken in de Waadzee. Die als hier bij Schiermonnikoog. De shitjes van het gas moeten nou de rest van. Als alles slaagt groeit je takken hier een bundel zeegas. Maar ja, echt natuurlijk is het nog net. Nou, het is verdwenen aan de ene kant door een ziekte die natuurlijk was, die ook in het hele noordelijk halfrond heeft gespeeld. Daarnaast is de afsluitdijk aangelegd in de jaren 30. En dat is eigenlijk, die combinatie is eigenlijk een beetje de klap geweest voor het zeegas, waardoor het hier helemaal verdwenen is. En daarom vinden we het ook gerechtvaardigd om te kijken van kunnen we dat weer terugbrengen. Het is al veel vaker bezocht om het zeegas weer rond te krijgen in de Waadzee. Het is zelfs bezocht om met gasprijsjes in de bodem te steken. De methode met deze sekken is nou de laatste kans voor het zeegas. We denken dat hij echt kans verslagen heeft, omdat we nu een hele andere methode toepassen. We doen nu gewoon veel meer het zaaien van het zaad middels een relatief natuurlijke methode. En dat is wezenlijk anders dan alle voorgaande maatregelen die we hebben geprobeerd. En als dit net slaagt, dan is het over en uit? In principe is het dan over en uit. Het zeegasproject kost het al 4 ton en maakt het deel uit van een groot pakket om maatregels om de kwaliteit van het water te verbeteren.